wil zeggen, wij liggen er niet meer af. Wij liggen er weer op. We zijn weer op de buis. We zijn weer op de televisie te zien. RS7.nl. Even met z'n allen zwaaien. Hi. Hi. Hoe is het nou? wegens opmerkelijke wijze zijn we weer op de buis te zien. Op de televisie. Opmerkelijke wijze. Ja, echt waar. Heel raar. Nee, je kunt mij wel opmerkelijke wijze noemen, maar... Ik heb goud in mijn handen. Je hebt het gefixt inderdaad. Ja. Je moet eventjes dan even credits naar jou, Rick. Je hebt het gefixt dat wij weer op televisie zijn. Ja, ik weet niet hoe, maar het is gelukt. Ja, nou, lekker zeg. Even over carnaval gaan babbelen. Ja. Ja, want dan zijn we ondertussen namelijk meteen voor de weekend met de special bezig. De carnavals special. Jullie zijn allebei niet echt carnavalsvirus tenminste. Nee, wij zijn gezond. Wij zuipen ook nooit. Nee, jullie zuipen inderdaad. Jullie zijn al heel lang droog. Ja. Maar we gaan het toch even over hebben, want wij gaan dinsdag iets heel leuks doen. En ook als met z'n drieën. Ja, met z'n drieën. Maar ook als je nu luistert, het is een evenement in de regio hier. Of ja, niet de regio van RS7, maar wel in de buurt. Wat gewoon heel goed bezocht wordt. Ja, wij gaan dinsdag met z'n drietjes op schoolreisje naar Kuik. Yes, Kuik jongen. Kuik. Ja. Ja, Kuik wat gaan we daar doen? Zuipen. Heel veel. Heel veel zuipen. Een paar biertjes drinken, een biertje of twee. Nou, zeker bij elke kroeg. Ja, zeker bij elke kroeg inderdaad. Dat is, tenminste, daar krijg je wel stempeltjes voor. Ja. En vreten ook. Eten, nou ja, goed. Eten, dat is een bijzaak. Ik bedoel, schransen zou ik eerder willen zeggen. Schransen, ja. Nee, maar we gaan naar de Elf Kroegentocht inderdaad. Ik woon in Kuik. Hebben jullie leuk, nog man. Vragen? Nee. Rick? Jij nou, wel? Ik heb dus gehoord dat het echt... moeilijk druk is. Ja, het ja. Is echt, ja, dat klopt. Wat maakt het dan wel zo leuk? Want ik heb echt zo'n hekel aan die drukte. Ja, klopt. Drukte is inderdaad heel vervelend, vind ik zelf ook altijd. Maar wat het zo leuk maakt, is gewoon zo'n simpel dorp als Kuik, waar gewoon helemaal niks te beleven is, eigenlijk nooit. Daar is in één keer echt superveel leven. Maar echt heel veel. Hoeveel mensen gezellig. Komen erop af? Weet je dat? Ja, dat weet ik niet. Geen idee. Maar het is echt immens druk. Het is echt moeilijk druk. Okay. Maar ik heb 2-3 jaar geleden heb ik iemand gesproken, die kwam uit Groningen. Die is helemaal naar Kuik gekomen voor de Elf Kroegentocht. Dus het is ja, echt... Dan heb je het al. Dan weet je al dat het druk is natuurlijk. Ja, precies. Maar ik weet je, ik vind het heel vaak aan ervan. Maar vorig jaar was ik toevallig in Breda. Ja. En dat is ook echt zo druk. Het was de bedoeling om gewoon lekker feest te vieren in de stad en overal even naar binnen te gaan. We zijn letterlijk nergens binnen geweest. Nee. Omdat het zo druk was. Maar dat komt inderdaad. Breda is natuurlijk wel een carnavalstad. Maar Kuik is heel klein, weet je wel. Er passen niet zo superveel mensen in dat dorp. Nee, dus speelt het al gauw uit. Ja. Dus, ja. Maar het is echt, er zijn hoeveel pleinen zijn er? 3 pleinen. Volgens mij 3 of 4 pleinen zijn er ongeveer. Nou, het is echt overal. Snollebollekes die trad, 2 jaar geleden trad hij daar op. En op een gegeven moment ging hij van links naar rechts doen. Maar dan lukte het niet, want het stond vast. Ik was met 3 andere mensen toen op de Elf Kroegentocht. En één ervan, die is bezweken onder de drukte. Die is toen gevallen in dat linkse rechtse. Oh, wat erg. Ja, die lag onder de menigte. Dat is echt heftig, man. Ja. En ook toen met de Vierdaagse heeft Snollebol... Ja, het slaat hem nergens op verder trouwens. Dat heeft hier niks mee te maken. Heeft hij voor een aardbeving. Ja, probeer gewoon een leuk bruggetje te maken naar het volgende nummer. Oh, nee, die hebben we niet eens gezien. Die hebben we niet eens gezien. Je had het nog niet eens gezien, inderdaad. Nou, mocht je eens hebben van, what the fuck, welk nummer dan? Zullen we gewoon gaan draaien? Ja. Snollebollekes, links, rechts. Sensation, Wildland, Anthem. So drink from me, la la la, we're on a